Mooi, waar ren je ook? Ik ren met mijn broer. En die rent ik met zijn broer. Heb je hem die keer al vaker doen? Elke keer. Dit is de 4e keer. En vorige week de Alsterrentocht fietst. Ik mis het aan. Dus nou meid ze nou dit nog even nog. En is het dan ook noffelijk om mooie broer te rennen? Absoluut, dan kan je hem bijpraten. Als je komt naar elke dag joggen, dan kan je van alles even meenemen. Ja? Mooi, waar ren je hem? Wij rennen maar een ploegje Akkeren met Fralië. En hoe is de spirit ontnota? Hartstikke best, spoorbest. Ja, is het. Wat is dit, hè? Het is een moment, ja. Mooi, waar ren je nou? Met mijn maat Benny en Johan. En waarom met deze man? Nou, ik ben uitnodig, ik heb er nooit eerder in, dus die hebben mijn oorhel om mij te doen. En ik ben erin traven. Dit match mooi. Nou, dankjewel. Ja, de Hollandse meisjes. Ja, en kaasmeisjes, Zeeuwse meisjes. Mooi iets hier van u zei. Maar wij zijn wel Friese meisjes. Ja. Mooi, wat voor ploegje hebben we hier te krijgen? We binnen een vriendinnenploegje. Waar kom je in boy? We winnen in Grijns en Wommels. We studeren in Grijns. En slepen je hem ook al naar wat doorheen? Ja, dat komt helemaal goed. Ja, maar hoeveel koorden het net doorheen is te slepen? Want we zitten er nog net doorheen, dus dat nog net.